Dit jaar is het 200 jaar geleden dat Neutraal Moresnet ontstond. Ons klein buurlandje dat aansloot bij het 3-landenpunt en hier een 4-landenpunt van maakte. Dat klein mini-staatje van 3,4 vierkante kilometer ontstond na het Congres van Wenen in 1816. Philippe Dreugen schreef er een lezenswaardig boek over en hol een lezing hierover in de bibliotheek van Sittard. Ja, goedemiddag allemaal, leuk dat jullie hier zijn gekomen. En dat ik even wat kan vertellen over Moresnet. Ik denk dat het goed is als ik even begin uit te leggen hoe dit is ontstaan, want dat is een gek verhaal. Ja, deze meneer kennen jullie natuurlijk allemaal. Napoleon, het jaartal 1815, het jaar waarin hij de slag bij Waterloo verloor, vandaar dat hij een beetje bedrukt kijkt. Dit is een Engels plaatje. Ja, Congres van Wenen was eigenlijk waar alle overwinnaars van de Napoleontische oorlogen bij elkaar kwamen om te zorgen dat Europa verdeeld werd. Ze wilden nieuwe grenzen trekken, er kwamen ook nieuwe landen bij, Koninkrijk der Nederlanden bijvoorbeeld, bestaande uit Nederland en België. Ja, en die landen die moesten grenzen hebben en in Wenen gingen ze beslissen waar die grenzen precies moesten komen te liggen. En daar is een jaar lang hebben ze erover vergaderd om te zorgen dat ze de kaart van Europa opnieuw konden tekenen. Wat ze in Wenen hebben gedaan is heel erg grof neerleggen waar die grenzen precies moesten komen te liggen. Ze werden soms op een kaart ingetekend met zo'n dik potlood dat hele dorpen onder de potloodstreep verdwenen. En uiteindelijk hebben ze ook een aantal grote fouten gemaakt in de verdragstekst die er is gekomen. En een van die fouten was dat ze een gebiedje zowel aan Pruisen als aan Nederland toewezen. En dat gebiedje dat ligt net ten zuiden van de Vaalserberg. En dat is wat later bekend is geworden als Neutraal Moresnet. Le territoire contesté de Moresnet, weil eigentlich, das war nicht neutral, das war von den Niederländern und Belgiern auf einer Seite und von den Preußen auf der anderen Seite. Die wollten das haben wegen der Grube. Das war die reichste Galmeigrube von Europa damals. Und vor allem war es eine Grube, wo man zum größten Teil nicht unterirdisch gehen musste. Es war an der Oberfläche, die Hälfte mindestens war an der Oberfläche. Als we gaan over de ertswinning in Moresnet willen begrijpen wie dat ontstaan is, dan moet voor eerst ons bezighouden met het begrip dat noemen we voor continentverschuiving. Dat weten de meeste nu wel wat het betekent. Het betekent dat de continenten, Europa, Azië, Amerika, etc., dat die constant over het aardoppervlak bewegen. En wat betekent dat? Dat die zich soms tegenkomen. Nu kan ik over lang geleden, over miljoenen jaren geleden, die komen zich tegen, die botsen opeen of die gunt weer van een weg. Op het moment dat die continenten opeen botsen, kiezen gigantische scheuren, spleten, plooiingen, overschuivingen. En dat is precies datgene wat ze zus in de buurt van Moresnet. Maar dat waren kulsje eigenlijk, dat waren een deeploog van een meter of 30 toe. En dat eerst, dat waren een steen eigenlijk, dat waren knoepenheilen. Wat we ons moeten realiseren, dat is dat in het diepe van de aarde, dat daar water zit, grondwater, maar dat zit ook nog dieper, waar allerhande metalen in zitten. Ijzer, zink, lood, cadmium, nikkel en zilver. En die materialen komen, dat water met die mineralen, komt naar boven, komt in die spleten terecht, koelt af en dan zitten zich die mineralen af. En dat zijn de ertsen die daarna kunnen werden het roet gehaald. Dan bouwden ze af, dan braten ze dan nog een plei en dan pakken ze stakke bossen. Die komen er onder, de dikke steng onder en dan wordt dat wie kalk gebrand eigenlijk. En dan wordt het soort poeder wordt dat. Dan komt CO2 uit, koolzuur, dan houdt ze eigenlijk het soort kalk. Dat tongen ze dan in 6 jaar en dat jong dan naar Stolberg. Door de koepvermeister, wie die zich noemt, en die maken de messing. De zinkmijn heeft de uitbaters veel welvaart gebracht.
Maar in het Kelmis van tegenwoordig is er nog maar heel weinig van terug te vinden. Het gebied waar de mijn wordt gevestigd is tegenwoordig toegeasfalteerd en er bevindt zich een aantal supermarkten en een tankstation op. Also die Erze sind hier geschmolten worden. Hier war eine große Ofen und die Erze die sind in de Beuch worden die mit Kling Lokomotiv en Wales wordt dat braat. Dat was het laboratorium. Ja, man kriegt dat als klein kriegt man dat even met. Hè. Dat is dat huurt erbij. Ja. Zit er hier, wenn je hier kijkt, hier wordt het laboratoire, hier worden die ganze producten worden analyseerd. Want de VM is Vieille Montagne. Ja, Vieille Montagne, dat is een grote firma die nu nog existeert in Frankrijk. En die heeft erzen afgebouwd. Ja? En dat kleehuis, dat was de bahnhof. Gewölbe. Dat is het duisterij. Hier wordt een oven. Hier wordt erzen verbrand en gesmolten. Ik ben hier opgewassen, voor mij is dat normaliteit. Dat is, als ik geboren word, 2 jaar daarna, had mijn papa dat geholpen. En voor mij is dat normaal. Ik had nog niet. Wenn andere das schön finden, ich finde es einfach mal normal. Ich weiß nicht, was ich darauf sagen soll. Ja. Natürlich schön, wenn es erhalten bleibt. Also wenn es nicht aufgewertet wird. Ja. Je hebt het dorp Moresnet. Daaromheen ligt een gemeente, de gemeente Moresnet. Toen ze het neutrale gebied gingen maken, lag dat in de gemeente Moresnet, maar het dorp Moresnet lag er weer net buiten. Vervolgens kwamen er ten zuiden van neutraal Moresnet ook nog een aantal huizen te liggen op Duits grondgebied. En dat gingen ze Pruisisch Moresnet noemen. En later werd dat Neu-Moresnet. Dus een van de veelgehoorde klachten in die tijd was dat mensen Moresnet niet konden vinden of dat ze in het verkeerde dorp terechtkwamen. Heel verwarrend allemaal. Iedere dag bezoeken toeristen het Drielandenpunt. Maar wij weten nog het van neutraal Moresnet. Nee, waar komt dat vandaan? Is dat Limburgs? Neutraal? Four borders. Oh, really? I didn't know that. What was the fourth? Moresnet, ik heb er nooit van gehoord. Neutral Moresnet war de rote Straat. Kleine Eierbergersche Zink, ja. Ja, maar de tijd van ons, Ruhes war das ja. Ook in Kelmis zelf blijkt de kennis over haar geschiedenis niet actueel aanwezig. Gelukkig is er het Geultaalmuseum, waar nog van alles te vinden is over neutraal Moresnet en over de zinkindustrie. Man spricht von Zink
Viele wissen gar nicht, was Zink ist. Ne? Komischerweise, auch von meiner Generation, ne? Die sagen Zink, ja Zink, Zink, aber die wissen gar nicht, was Zink ist. So, wir zeigen, was Zink ist und Zinkerze. Man kann jetzt nicht glauben, ne? Wir hatten eine Grube, aber das war nicht das Gleiche wie diese Kohlegruben, die man immer von Lüttich, Charleroi oder in Deutschland, man sieht die am Fernsehen öfters. Man sieht diese Geschichte von dieser ganzen Grubenarbeiter öfters. Aber wir hatten gar nicht die gleiche Geschichte. Kohle war schwarz. Wir hatten eine Menge von Steinen, verschiedene Steine, die man finden muss. Man musste die kennen hier. Das war eine ganz andere Arbeit. Auch nicht so gefährlich, auch für die Gesundheit nicht so gefährlich. Aber trotzdem, das war eine ganz andere Art zu arbeiten. Het was een tijdelijke oplossing. Toen Moresnet ontstond, zeiden de twee regeringen in Berlijn en in Den Haag, die zeiden van dit regelen we binnenkort nog wel eens een keer. Nou ja, tijdelijke oplossingen duren meestal het allerlangste. En ook in dit geval heeft het inderdaad een eeuw bestaan. Omdat eigenlijk niemand wist van wat moeten we er nou mee aan en van wie moet het dan worden. En ook vanwege de enorme, een beetje de naijver die bestond bij de twee koningen van Pruisen en bij Nederland. Gunden ze het elkaar ook niet. En ja, daardoor heeft het uiteindelijk een eeuw kunnen bestaan. Het was een landje dat per ongeluk is ontstaan, maar op een gegeven moment, doordat het al een tijd bestond, ook een eigen dynamiek kreeg en gewoon bleef. Aber das ist nur entstanden, weil sowohl die Preußen wie die Belgier und Niederländer das Gebiet haben, das die Grube haben wollten. Und dann hat man, das obwohl ich die Karte hier haben, um das die Originalkarte kann ich Ihnen zeigen. Eigentlich muss es nicht Minde Moresnet heißen, aber das Gebiet unter der Franzosenzeit war mit Moresnet vereinigt worden. Und deswegen hat man immer von Minde Moresnet gesprochen, aber da war Minde Kelmis, Minde la Galamine. Een van de hoofdfiguren in de geschiedenis van Neutraal Moresnet wordt de bedrijfsarts van de zinkmijn, de latere lokenburgemeester en amateurhistoricus Dr. Wilhelm Molly. Dr. Molly was eigenlijk een soort vader des vaderlands voor Moresnet. Die kwam daar, hij was arts geweest op het slagveld, had een hoop ellende meegemaakt en ik denk dat hij best wel idealistisch was geworden daardoor. En hij zag in Moresnet een plek waarvan hij dacht, dat kan ik naar mijn hand zetten. Daar kan ik proberen een soort ideaal staatje van te maken. Het is klein genoeg om het te doen. Het is ook nog een soort onbeschreven blad. Dus hij heeft heel erg eraan getrokken om te zorgen dat het een zelfstandige, echte staat ging worden. En wat hem betreft zou de wereldvrede daar ook beginnen. Vandaar dat hij ook voorstelde dat Esperanto de nationale taal van Moresnet zou worden. De taal die vrede moest brengen. Begin 1900 geeft er uit Zuid-Frankrijk afkomstige Gustave Roy Franse les in Auken. En hier leerde hij de Dr. Molly kennen. Beiden waren geïnteresseerd in Esperanto. En in 1907 had Gustave Roy met zijn comité, wat toen op de been was, met de Dr. Molly, en andere kelmers die dat het comité bilden noemen, in 1907 in een schutslokaal. Dat was een cultuurcentrum en daar zijn ongeveer, dat zal wel ganz vol, 350 man van kelmers die wat zugegen waren, wat de zaal gevuld had en zich dat die reden aangelusterd had. En op die manier wisten wat de Gustave Roy met de Molly voorhoudt. Wat was nu zijn idee? Die neutrale spraak, Esperanto, met de neutraliteit van kelmers te verbinden. De uitgewerkte Esperanto-plannen holden ook in dat hiervoor speciale muziek wordt geschreven, zoals de Amikeo-mars. En in de select had ook een grote rol gespeeld. Daar wordt het theater opgevoerd in Esperanto. Pri Esperanto kai pri nia
chiama neutrale Moresneto, oni festos en mia villaggio la calamin kelmis, 200 Jahre existo. Das ist die Direktorwohnung und die besteht noch. Ja, was ist das jetzt? Das hat die Gemeinde gekauft. Momentan ist es leer, aber die wollten da Leute unterbringen. Aber das andere ist alles verschwunden. Hier sind noch ein paar Häuser im Bruch, aber sonst ist nicht mehr viel. Sie sehen den Tagebau, Sie sehen eine Art Mühle und die Villa ist drauf auch. En die villa vingen we in Kelmis terug als het vervallen Parkhotel. Ja, een normaal hotel, restaurant, daar waren royauting, daar waren feeding. Ja, men nu is hij aan zonder komen. Er waren Höringer drin, Holländer. Dat is aan zonder komen en die hebben nog wanneer draag wieder Holländer. Man kann es nicht verstehen, was die da haben.